thuis je buikspieren trainen. 1. Onderarmplank. De plank is een geweldige oefening om je buikspieren sterker en mooier te maken en zorgt er niet alleen voor dat je buik er mooi uitziet, maar helpt ook om rugpijn te verminderen. Het lijkt misschien een simpele oefening, maar doordat deze oefening zo intensief is, is er vrij veel concentratie en evenwicht voor nodig. Hoe doe je deze oefening? Ga op je buik op de grond liggen, bent je tenen en onderarmen op de grond, punt duw jezelf dan omhoog. Zorg ervoor dat je je rug recht houdt en dat je ellebogen recht onder je schouders staan. Probeer je buikspieren aan te spannen en houd deze houding vervolgens 30 seconden vast. Punt. Zodra je eenmaal sterker wordt, kun je proberen om de houding 40 tot 45 seconden vast te houden. Punt. Doe in totaal 4 sets. Twee. Gewone crunches. Hoewel er een hoop verschillende manieren bestaan om te crunchen, zijn gewone crunches nog altijd zeer behulpzaam om dat buikje te krijgen waar je van droomt. Crunches zijn ideaal voor beginners en kunnen ook zeer goed worden gecombineerd met andere oefeningen. Hoe doe je deze oefening? Ga op je rug op de grond liggen met je benen opgetrokken en je voeten plat op de grond. Punt. Leg je handen onder je hoofd, met je ellebogen wijd uit elkaar. Span dan je buikspieren aan en probeer je hoofd omhoog te tillen, waardoor je het bovenste gedeelte van je rug van de grond tilt. Punt. Houd deze houding ongeveer 2 tot 3 seconden aan en laat jezelf dan weer zakken tot de beginpositie. Punt. Doe in totaal 4 sets van minstens 15 herhalingen. 3. Fietsen. Voor deze oefening voer je dezelfde bewegingen uit als je zou doen tijdens het fietsen, maar doordat je op de grond ligt, kun je veel beter focussen op het middelste gedeelte van je lichaam. Door regelmatig thuis even in de lucht te fietsen, zorg je er tevens voor dat je onderrug sterker wordt en je bloedsomloop verbetert. Hoe doe je deze oefening? Ga op je rug op de grond liggen, til je benen omhoog en buig je knieën zodat je benen een hoek van 90 graden vormen. Houd deze houding aan zonder je benen naar beneden te laten zakken. Trek een been aan jezelf toe en reik het andere been uit en probeer tegelijkertijd met je ene elleboog de knie van het tegenovergestelde been aan te raken. Wissel af zodat je in totaal met elke been 20 herhalingen doet. Punt. Probeer je aandacht tijdens het doen van deze oefening en het roteren van je torso te richten op je buik. Punt. Doe in totaal 3 of 4 sets. 4. Onderste buikspieren. Om het onderste gedeelte van je buik in vorm te brengen, raden wij een eenvoudige oefening aan waarmee je al je aandacht kunt richten op dit gebied. Let echter wel op wat je doet. Het is de bedoeling dat je rug te allen tijde op de grond blijft. Hoe doe je deze oefening? Ga op je rug op de grond liggen met je armen recht langs je zij. Til vervolgens je benen omhoog zonder je rug van de grond te laten komen. Richt je op het aanspannen van je onderste buikspieren. Til je been langzaam op en laat ze ook langzaam weer zakken. Punt. Doe in totaal 3 sets van 15 herhalingen. 5. Knieën naar je borst. Om deze oefening goed uit te voeren, is het van essentieel belang om je buikspieren strak aan te spannen terwijl je je knieën omhoog tilt. Deze oefening zal ook goed zijn voor je onderrug en als je erin slaagt om je benen omhoog te houden, dan zul je tegelijkertijd tevens je bilspieren sterker maken. Hoe doe je deze oefening? Ga op je rug op de grond liggen met je benen recht en je armen langs je zij. Buig dan je knieën en til ze naar je borst toe. Zorg ervoor dat je kuiten parallel staat met de grond en adem diep in en uit tijdens het doen van deze oefening. Probeer je aandacht zoveel mogelijk te vestigen op je buikspieren, strek je benen zonder ze de grond aan te laten raken. Punt. Doe in totaal 5 sets van 12 tot 15 herhalingen. Wil je er graag voor zorgen dat je buik er iets beter uit gaat zien? Neem dan deze oefeningen op in je dagelijkse routine, zodat je vanuit huis die buik kunt krijgen waar je naar verlangt. Je zult zelf zien hoe effectief ze zijn en hoeveel sterker je zult worden. Onthoud dat de resultaten niet gelijk zichtbaar zullen zijn en dat de oefeningen gepaard zouden moeten gaan met een gezond dieet dat de juiste hoeveelheid calorieën en vetten bevat.